Attentie, attentie, Antillianen, Nederlanders, Surinamers. Het is tijd voor Jellele. Si vos quer gostar de bebida e se vos quer sentir o bom, ai, lele, assim vou meter cada dia e partir com outro se o por abrir o coração pra lele, e o da vou proimo com lele, Waar zijn mijn mannen gebleven? Heb je je al ingeschreven? De wijk heeft je nodig, Roemang. Samen sterker, Roemang. Hoppie casco, hoppie juice. Sirbi sintra cara frus. Kani mi pa mi kanibo. Bokeda wapa bosso. Ruzie maken tijdens lingo. Pak die prijzen, schreeuwen bingo. Breek die koek door de helft. Want door samen te delen geniet je vanzelf. Goedenavond al onze mensen. Vanavond gaan we het Nederlands doen. Ja, vanavond gaan we eventjes omschakelen van het papiamento naar het Nederlands. Maar we beginnen even in het papiamento. Bonoche na turnos. Hindenang di The Shining Light. Nos te más con douche programa, mami. Más, ¿no? Sí, nos te más con un programa tremendo de The Shining Light. Camino nos estaban papia con dos personas muy importantes de una película que acaba de salir. Eigenlijk dia 20 dengan quadro de Dia Internacional de Mucha. Então, esse tabaita nós dois invitados na noite da Ramses Rafaela. Best well known. Sim. Zeker nog zin in, hè? Muis of muisje. Dan heb je een muis of muisje. A mí conocí como muis antes. Então, o que me nos acunava sempre muisje. Pero antes era mais chiquito. Desde tempo era muisje. Ok, era muisje mais. Een muis. Sim, me te quer. A mí foi tempo me conhece como muis. Muis está de mi barrio. Nós estamos muito de Suíça. Ai. Muis está young, sim, for de mim. Mas young. Digo mais, né? Pero conheci de nós, artista, bailarín, ando também, junto com ele, nós temos Ana Maria Klein, que também é uma bailarina, ando também parte de ator na película aqui, que me di, nós também temos tremendo programa, dia mais, né? Ando quizás para você, também, que também tem, eigenlijk, me casar. Het keer nog bij schakelen. We gaan meteen schakelen aan het Nederlands. Nee, we gaan meteen Nederlands, zodat Anna ook meteen mee kan luisteren. Waarschijnlijk, ik denk waarschijnlijk dat ze een paar Antilliaanse woordjes wel kent. Ik denk het. Ik ga het vanavond nog eventjes vragen. Dan weet ik wel zeker dat ze een paar papiamense woorden wel kent. Nee, maar het is wel, ik heb die film mogen kijken. Ik heb vanavond even naar mogen kijken.
En ik had in het begin zoiets van, oké, ga ik daar iets mee hebben? Ook, weet je, als je zo'n film ziet met het dans, ik moet zeggen, Staf, terwijl ik aan het kijken was, kon ik toch bepaalde dingen, het raakte me toch wel op een of andere manier. Dus ik ga straks met je toch over hebben van, het raakt. Het raakt diep. Volgens mij. Ja. Ik heb het nog niet. Ik heb die kleine trail kunnen zien. Ja. De hele film heb ik nog niet gezien, maar jij hebt het wel gezien vanaf het net. Het is Maar zeker de moeite waard. Nadat je dat had gezien, wat ik eruit heb kunnen halen, is dat je bent het nog aan het, kom het bisa? Het is nog bezig met jou eigenlijk. Ja, weet je, nou, ik ga nou niet verder vertellen, want ik ga hun meteen uitnodigen. Want, weet je, ik ga even kijken. Nou, ik ga eerst Anna. Anna, goedenavond. Welkom. Hi. The Shiny Light. Hi. En even kijken dat we meteen ook Ramses naar boven kunnen hebben. Hey Ramses, goedenavond. Hola. Welkom in het programma. Hola. Boa noite. Bonochi, Ramses. Welkom. Welkom in ons programma The Shiny Light. We zullen vanavond onder andere hebben over jullie film Caminda. Dat in het Nederlands, papimento betekent Caminda, in het Nederlands weg of Pad. de pad. Road. Of op zo'n manier kun je dat benoemen. Maar voordat we echt in onze interview gaan, wil ik jullie de kans geven om jullie eigenlijk een beetje voor te stellen wie jullie zijn. Ik ga dames first, dus ik ga eerst naar Anna toe. Anna, met wie hebben we het genoegen? Mensen die jou niet kennen, dit is Anna. Dankjewel. Ik ben Anna Maria Suikerbuik. Ik ben danseres, dansdocent, masseuse, embodiment coach, mama, alleenstaande mama. En momenteel ook zakelijk leider van Stichting Passion and Skills. Ik ben begonnen met dans toen ik 11 was. Ik ben nu 36, 35. Ik loop een jaar voor. En we slaan gewoon een jaartje over. En dus ik dans al een hele tijd. Ik heb meegedaan met het eerste seizoen van So You Think You Can Dance hier in Nederland. Dat was in 2008. En sindsdien ook werkzaam in het professionele werkveld. Ik heb heel lang, een aantal jaartjes gewoond in Egypte. Gewoond en gewerkt. Dus heen en weer gereisd en gewerkt tussen Egypte en Nederland. En daar heb ik heel veel mooie dingen mogen produceren en creëren. En dat is een hele mooie tijd. Toen kwam mijn dochtertje en vestigde ik mij in Nederland. En doe ik sinds een jaar ook hele mooie dingen voor de stichting. En heb ik mijn eigen praktijk ook. Ja. In een notendop. Ja, we zullen zo we hebben ook over je praktijk, want ik ben eigenlijk op je website geweest. Ik heb ook leuke dingen mogen zien op je website. Ze heeft massages. Dus Ja, net gezien. heel leuk ook. Maar even naar Ramses toe. Ramses, voor de mensen die jou niet kennen, ik denk dat heel veel mensen uit Curaçao Muis kennen. Dus maar de mensen die jou niet kennen, maar wie hebben we het genoegen vanavond? Boa noite. Mijn naam is Ramses Rafaela. De meeste mensen kennen me inderdaad als Muis. Vanuit verschillende hoeken. Ik zat bij Combinación Moderno als danser. Ik zat bij Videozoo als presentator. Op de radio. Eigenlijk verschillende dingen op Curaçao gedaan. En vervolgens dacht ik van oké, ik wil een stapje verder ontwikkelen. En zodoende ben ik naar Nederland vertrokken. En wat Anna zei, zij heeft meegedaan met de eerste seizoen So You Think. En daar heb ik haar leren kennen. Dat was volgens mij 2009, 2008 of zo. Zoiets. En vervolgens zat zij ook in een nieuwmakerstraject via een company waar ik eigenlijk voor danste. En zodoende hebben we elkaar gewoon door de jaren heen zeg maar elkaar tegengekomen. En een paar jaar geleden, of tenminste iets meer dan een jaar geleden, heb ik iets gepost rondom de dynamiek tussen vrouw en man. As in dat we meer
eigenlijk empathie naar elkaars verhaal mogen hebben. En ook nog dat we dat we meer in gesprek met elkaar moeten gaan. En zodoende raakten wij gewoon met die topic in gesprek. En had ik haar mijn visie uitgelegd. En die van haar. Dus zodoende zijn we ook afgelopen jaar ook met elkaar in samenwerking gegaan. En zo is dit project ook nog ontstaan. Omdat zij was een van de mensen die mij ging zeggen van ja, je bent een alleenstaande vader die graag in het leven van je kinderen wil zijn. En ik vind dat jouw verhaal gehoord mag worden. Sorry. En zodoende zijn we in gesprek geraakt. En zijn we aan dit gekomen, zeg maar. Ja, jij geeft het ook aan. Ik bedoel, jullie willen jullie verhaal vertellen. Ja. En ik vind het sowieso heel mooi dat wanneer mensen hun verhaal willen vertellen. Alleen ja, natuurlijk is dat zo van wanneer je haar verhaal vertelt, dan laat je mensen echt binnenkomen. Mensen komen echt heel dichtbij. Ik heb een stukje film gezien van jullie waar Anna, zijn dochter, gewoon daar zit. Ik hoor bij jou, Ramses, hoor ik de stem van je dochter. Maar, en mijn zoontje. En je zoontje, klopt. Ja. En je zoontje, klopt. Maar dan is dan uiteindelijk, toen jullie dan uiteindelijk bezig waren om dit te gaan doen, stonden jullie ook bij stil dat jullie dan door jullie verhaal te vertellen, dat je best een stukje van jezelf gaat laten zien, best kwetsbaar gaat zijn. Ik ben benieuwd hoe je dan uiteindelijk daarmee bezig bent geweest, Anna. Maar hier hadden wij het laatst ook over. Ja. En als dansers of makers, zeg maar, als creatievelingen in dit veld, is het eigenlijk bij voorbaat al, zijn wij bij voorbaat al mensen die ons kwetsbaar durven en willen opstellen. Omdat dat eigenlijk gewoon onlosmakelijk verbonden is aan wat je laat zien. Hoe meer je van jezelf laat zien, hoe meer bereik je ook hebt, hoe meer verbinding je kunt maken ook. En vooral als het gaat over persoonlijke verhalen, waar andere mensen zich ook nog in kunnen herkennen, dan is het doel ook groter dan dingen voor jezelf houden. Omdat hoe meer je dan laat zien en deelt, hoe meer mensen mogelijk zich aangemoedigd voelen of geïnspireerd voelen om het gesprek aan te gaan met zichzelf, maar ook met elkaar. En dat was voor ons ook het grootste doel. En het is niet makkelijk om jezelf kwetsbaar op te stellen en om dat te delen. Het is natuurlijk heel spannend. Maar als het doel groter is dan je eigen onzekerheid of angst daarin, dan werkt dat wel dan werkt dat gewoon heel goed, denk ik. Ja, mooi. En als ik dan wat ik nou wil gaan doen, ik wil uiteindelijk een klein stukje van het film laten zien, een van de promotjes die wij ook ontvangen hebben. En dan kunnen mensen uiteindelijk ook gaan zien wat eigenlijk ook een beetje over gaat. En dan zullen we dan zeker even kijken.
Wauw. Nou, er gebeurt heel veel hier. ik zie jou gewoon draaien op een steen. Ik zie hem rennen, vluchten, weg van iets. Laat me met rust. Weet je, En het lijkt net wind, maar het is niet wind. Ja, dus wij zien hier van alles. Ja. Maar eventjes even naar jou, Ramses. Even voordat we naar die stukje gaan. Wat gaat de film eigenlijk over? En wat zien wij uiteindelijk hier? Wat zien wij hier? Wat er hier gebeurt? Kijk, met film Caminda, wat voor mij in ieder geval belangrijk is dat dit is de manier hoe ik me uit. Ik uit mezelf door mijn creativiteit. Het is niet altijd zo makkelijk. En dit filmpje wat je ziet is gewoon echt de weg dat ik heb bewandeld en wat het met me doet in het dagelijks leven. En dat heb ik gewoon op een manier proberen neer te zetten, muzikaal, met beeld, symbolisch, dat het gewoon jou ook raakt. Een beetje een helikopterview over jezelf als persoon. As in, want soms dan zit je in je brein, zit je in je mind, in je gedachten. En dan loop je eigenlijk ergens om eigenlijk na te denken. Omdat je gewoon, het soms niet meer ziet. Maar dat is gewoon heel, heel persoonlijk voor mij, zeg maar. En het is voor mij gewoon een rollercoaster. En met dit film heb ik gewoon tot zover zo goed mogelijk dit kunnen laten zien op de manier dat het gewoon gemaakt is. En wat ik wel ben erachter gekomen, want er waren stukken dat ik gewoon ook mijn persoonlijk verhaal moest delen. En ondanks dat ik mezelf gewoon heel veel kan uiten in muziek en ook dansant en met film en zo, merk ik wel dat verbaal, zeg maar, niet alles, me nog niet vrij voel om mezelf te uiten. Omdat het gewoon nog gevoelig zit, deze situatie. Het feit dat ik, misschien moet ik even vertellen ook nog, dat ik een vader ben, waarvan ik een zoontje van 8 heb. Ik zie hem 3 jaar niet. Ik word onterecht beschuldigd, waarvan het rechtssysteem ook het moeilijker maakt, zodat ik mijn zoontje kan zien. Mijn zoontje is helemaal gebrainwashed door de moeder. Ook nog. Ik heb een dochter vanuit een andere relatie. Die zie ik wel om het weekend. Maar 8 uurtjes wel. Ook met de rechtszaak bezig om een normale omgang te krijgen. Want ik wil eigenlijk zo graag deel maken in het leven van mijn kinderen. Omdat ik zelf opgegroeid ben zonder vader. En dat wil ik gewoon graag bijdragen bij mijn kinderen. En dit film is super confronterend in die zin. Omdat ik daarmee bezig ben en dan ben ik aan het editen, muziek aan het maken daarvoor. En ook nog mijn stuk verhaal moeten vertellen. Dus ja, dit zeg ik erbij. Dit is eigenlijk het film Caminda. Ja. Geloof je dat het een bepaald stuk te maken heeft met jouw cultuur? Dat te maken heeft van, wij vanuit Curaçao gewoon uiteindelijk ook mannen op een bepaalde manier opgevoed zijn, dat wij over bepaalde dingen niet praten, op bepaalde dingen niet doen, dat je gewoon daar misschien mee worstelt? Dat zou kunnen, maar ik kom wel uit een familie, dat ik uit een gezin, zeg maar, dat we wel heel veel met elkaar praten. Oké. Dus in die zin ben ik wel praten gewend. Maar wat ik voor heel lang heb gedaan, is mezelf gaan uiten door middel van mijn creativiteit. Mm-hmm.
en alles weglachen. Alles een grapje ervan maken. En ja, dus op die manier was het mijn manier van uiten, zeg maar. Ja. En op een gegeven moment kennen jullie elkaar al een tijdje. Maar jullie besluiten om dit samen te gaan doen. Vertel even iets over de samenwerking, Anna. En hoe kom je dan van, oké, laten we dit gewoon als een project of iets samen doen? Waar kwam dat klik vandaan? Nou ja, pardon. Ik heb sowieso natuurlijk ook ik ben danser, ik heb een creatieve achtergrond en ik ben artistiek ook altijd mee aan het denken. Dus op het moment dat ik weet dat Ramses zijn verhaal, dat dit zijn ervaring is en dat ik denk, oké, hier is een platform voor. Volgens mij mag dit gewoon gehoord worden en jij kan niet de enige zijn. En dan ga ik me een beetje verdiepen in, oké, wat zijn dan die thema's? Dat is dan vadervervreemding, ouderverstoting. Dan een beetje opzoeken van, oké, nou er zijn meer mensen. Hij krijgt het ook mee uit zijn omgeving en dan krijgt dat een bepaalde urgentie. Ik ben zelf alleenstaande moeder en er is geen contact met een vader. Mijn dochtertje is half Egyptisch en haar vader die woont in Egypte. En hij heeft ervoor gekozen geen contact te willen. En ik heb ongeveer 3,5 jaar van haar 4-jarig bestaan besteed aan het wel echt proberen dat contact uit te nodigen. Ik ben heel bereidwillig om echt alles te doen wat ik kan doen om ervoor te zorgen dat hij haar leert kennen en andersom. Maar hij wil het niet. Dus ik heb te maken met een man, met een vader die niet in het leven wil zijn. Terwijl mijn Ramses is een vader die juist heel graag in het leven wil zijn van zijn kinderen, maar waarvan hij geen toegang krijgt door het systeem, het rechtssysteem, door de moeder, zeg maar. En hoe die dynamiek tussen hun is. Dus voor mij was dat heel interessant ook om dat bij elkaar te brengen. En daarnaast herkennen we één ding, hebben we één ding gemeen, ondanks dat onze situaties heel verschillend zijn. En dat is dat wij alles doen vanuit de liefde voor ons kind. Ja. Ons kind is onze drijfveer en de reden waarom wij zoveel dingen doen die wij vandaag de dag doen. Wij willen een wereld creëren waar zij zich in voort kunnen bewegen. En voor mij is veilig dat... voelen. Ja, en zich veilig voelen, gehoord, gezien, begrepen. En Cominda is gewoon een hele mooie manier voor ons om bruggen te bouwen. Ja. En ja, sowieso is het zo dat in een relatie gewoon dingen kunnen gebeuren waarvan een van de partners zoiets heeft van, ik wil niks meer te maken hebben met jou, omdat ik vind dat je dit en dit hebt gedaan. En weet je, er is duidelijk ruzie tussen ouders. Alleen wat ik vandaag ook met hem over hebben gehad, wij staan niet bij stil wat het doet met het kind. Ja. En het is heel belangrijk om te gaan kijken van, oké, mijn eigen emoties, wat ik tegenover jou heb als moeder of tegenover hem heb als vader, los te laten en naar het kind te kijken. Ja. En ik denk dat dat best moeilijk is. Kun je daar iets over vertellen? Over je eigen dingen dat je meegemaakt hebt daarin? Kijk, voor mij heeft het te maken met... ik ben zelf opgegroeid zonder mijn vader. Waarvan ik bepaalde eigenschappen heb gemist. Vanuit mijn eigen proces hoe ik ben opgegroeid. Omdat genetisch gezien, als we praten over muscle memory, als onze spieren memory hebben, dus dan onze DNA heeft ook memory. Ja. Dus als onze kinderen een verlengstuk zijn van ons, dat betekent dat onze kinderen gewoon echt onze beide informatie heeft. Gewoon van de moeder en de vader. Dus op het moment dat je alleen
één bepaalde informatie of voor de helft informatie geeft aan een kind, dat hij zichzelf kan herkennen, genetisch gezien, dan ja, lijkt het alsof dat je voor de helft een mens aan het opvoeden bent. Terwijl die persoon zou optimaal kunnen draaien, zeg maar, als je gewoon de voeding van beide kanten zou kunnen geven, bewust in ieder geval. Want als de ouders ook bewust erover zijn, dan denk ik dat we vermijden dat we struggles hebben met onze kinderen, gewoon geen begrip hebben en andersom ook niet. Ik heb een onderzoek gedaan een tijd geleden voor een paar jongens in Den Bosch. Die zijn opgegroeid ook zonder een vader, maar deze jongen heeft gewoon verteld dat hij is opgegroeid thuis, hij herkende bepaalde dingen of heel veel dingen niet bij zijn moeder. Dus hij voelde zich gewoon buitengesloten. Ja. Maar op het moment dat hij zijn vader tegenkwam, toen hij oud was, heeft hij eigenschappen kunnen herkennen. En dat heeft hem gewoon zo gerustgesteld in diegene wie hij is. Dat hij gewoon verder met zijn leven kon en gewoon andere dingen kon bereiken, losbreken, zeg maar. En toen ik dat hoorde, dacht ik van, oh ja, dat is wel, zeg maar, wat elk kind eigenlijk meemaakt. Ja. En dus, ook wat ieder persoon nodig heeft om zich eigenlijk volmaakt te voelen. Want dat is, je mist gewoon een stukje van jezelf. Klopt, en ik denk dat vandaar heel vaak gaan we ook in relaties om eigenlijk dat stukje te gaan opzoeken, waar we eigenlijk missen. Relatie, heb ik gewoon emotionele relatie, vriendschap, werk. Weet je, alles wat je doet, dan zoek je een bepaalde bevestiging of een bepaalde ding, omdat je dat stukje bent tekortgekomen. Ja. Weet je, en omdat je vaak niet wil accepteren dat jij daar vandaan komt. Het is jouw DNA. Ja. En op het moment dat je een slecht beeld hebt over je vader of je moeder, dan accepteer je ook niet wie je bent. 100%. Klopt. Ja. Tot hoeverre voel jij dan, Anna of Ramses, jullie mogen alle twee beantwoorden, voel jij je dan op dat moment schuldig? Want jij zit alleen met je dochter. Je moet je dochter dan alleen opvoeden. Maar tot hoeverre voel jij je dan schuldig aan een stukje van, hier kan ik niks aan doen, dus waarschijnlijk heb ik daar ook mee te maken gehad, had ik maar eerder moeten nadenken. Is dat ook iets dat wij in het film kunnen zien? Is dat ook een stukje wat je dan wil uiten op dat moment, Anna? Ik heb me wel eens schuldig gevoeld. Niet om de keuzes die ik heb gemaakt. Want de keuzes die ik heb gemaakt, die waren heel wel overwogen. Maar ik denk dat het meer gewoon verdriet is. Een soort van rouw. Omdat ik heel lang heb geprobeerd een plek te vervullen die ik niet kan vervullen. Ja. Dus er is een soort een proces van erkenning voor nodig geweest. Van oké, nou, ook al verloopt het niet op de manier zoals ik dat graag zou zien. Ik wil heel graag, maar hij niet. Dat was best wel lastig voor mij te accepteren. Dat vond ik heel lastig, want ik begrijp ook vanuit zijn kant hoe moeilijk het moet zijn of hoeveel onmacht je misschien moet voelen, frustratie als je niet fysiek bij je kind mag zijn, want die afstand speelt ook mee. Maar goed, ieder heeft zijn eigen proces en ja, ik ben natuurlijk elke dag met mijn dochtertje, dus voor mij is het heel moeilijk om voor te stellen van ja, ze is zo leuk, ze is zo mooi, ze is alles wat ze is. En hoe kun je nou niet zelf naar achter schuiven en alles wat zich afspeelt in je voor die band. Maar goed, het is wat het is. Maar dat is wel een proces geweest voor mij. En dat is echt een soort rouwproces geweest. Ja. En dat zie je wel terug. Ja.
Maar als ik terugga naar de dans, naar het stukje waar jullie zelf gewoon uiteindelijk gedanst hebben, is daar een van de stukjes dans waar jij of Ramses zegt van nou, wanneer ik daar aan dansen ben, die stuk, daar komt voor mij wel iets naar boven. Nou, ik denk dat het gewoon, het heeft gewoon met het totaalplaatje te maken. Dus het is niet zozeer één scène, maar het heeft gewoon, iedereen heeft dit. Iedereen heeft ups en downs door hun dagen heen. En met dit film eigenlijk willen we ook dit als middel gebruiken om de aandacht te trekken dat wij meer over dit soort dingen, over onze kinderen en dat we dit soort gesprekken kunnen hebben. Snap je? Want na dat film dan heb ik ook een gesprek met een Surinaamse vader die net 2 jaar vader is voor het eerst. Hij is ook opgevoed zonder zijn vader en wat het met hem doet. En ook hij heeft een platform waarvan die vaders allemaal interviewt. Heet vadersessies. En wat heeft het met hem gedaan, al die informatie wat hij krijgt. En ook een Curaçaose man die 5 kinderen heeft, die iets meer dan 10 jaar in dezelfde situatie zit met rechtszaak. En ook om zijn kinderen niet te kunnen zien. En een heel bijzonder verhaal. Maar dat was eigenlijk de reden van dat film. Gewoon om onze creativiteit en onze knowledge eigenlijk te gebruiken om zeg maar gesprek te laten voeren. En ook de pijn, een beetje empathie voor dat pijn te kunnen krijgen. Want wij uiten ons op deze manier. Maar heel veel mensen kunnen niet op een bepaalde manier uiten. Ze zijn verbaal, maar misschien verbaal ook beperkt om op een bepaalde manier te uiten. Ik krijg gewoon dagelijks DM's via social media van hey, hoe doe jij dat? Maar dit is een manier waar ik ermee kan omgaan en vanuit een afstand kan zien op momenten. Want op momenten heb ik ook tranen. Op momenten heb ik ook verdriet. Maar ik heb besloten van oké, het is niet mijn tekortkoming. Ik zal ervoor zorgen dat ik de beste versie ben van mezelf, voor mezelf. Zodat wanneer mijn kinderen naar mij kijken en naar hun eigen genetische kwaliteiten gaan bekijken, dat ze dat kunnen herkennen bij mij. En niet zozeer wat er verkeerd over mij gesproken wordt. Ja. En dit is gewoon onder andere ook met het film. En voor dat film hadden we Topa, ook een andere event waarvan het om ontmoeting gaat. Wat wij op Curaçao doen bij Salinha. We gaan gewoon daar ontmoeten en een gesprek beginnen. En dat heb ik gedaan samen met Vernon Chatelain en 3 verschillende theatermakers. Gewoon met hun in gesprek gaan. Hun vragen van wat heeft jouw achtergrond met jou gedaan dat je gewoon op dit moment zo bent. En ter plekke gewoon een dans en muziek gewoon gaan maken ook nog met verschillende geluiden. Hiervoor een kindervoorstelling, Wijzer, die eigenlijk onze kinderen van onze achtergrond zichzelf kunnen herkennen, muzikaal en ook qua beeld. Er waren letterlijk kinderen die hun vaders gingen zeggen van hey, kijk, papa, ze lijken op mij. Ja. Dus dat is de reden waarvan ik extra kracht in dingen zet. Filmisch, theatraal, event, educatie. Om eigenlijk dit stukje te kunnen vermijden. En ook andere kinderen die dit stukje missen, ook een bepaalde uiting kunnen krijgen om zichzelf te kunnen ontwikkelen op een andere manier. Ja. Kijk. Ik vind het mooi, weet je, Ramses, omdat heel veel kinderen die missen dit stukje om zich te kunnen identificeren. Omdat wij wonen in Europa, in het Westen hier, en heel veel kinderen, ze kunnen zich niet
soms aan een kind zijn gedrag, dan wordt het heel snel gezegd van, wordt er een plaatje opgezet. Ja. Maar het is alleen omdat die kind, die is op zoek naar een stukje van zichzelf, Ja. die hij niet of zij kan terugvinden. Ja. En dat belemmert, en wij beseffen dat niet. Want als je bijvoorbeeld met je kind hier in Nederland bent en je gaat met vakantie naar bijvoorbeeld naar Curaçao, die kind die rent de hele dag, die is de hele dag buiten, die is een hele andere omgeving en ook andere ontwikkeling dan hier in Nederland. En dan zie je dat dat stukje niet meegroeit. Ja, klopt. En toch, het heeft een invloed op de ontwikkeling van een persoon. Ja, klopt. En ook tussen vader en moeder. Want een kind is totaal anders bij een moeder dat die is bij een vader. Zeker. Dus, en vaak wanneer die kinderen gewoon eentje van hun niet hebben, zijn ze ook super reactief op heel veel dingen. Klopt. Dat ze eigenlijk niks daaraan kunnen doen. Nee, Maar het is gewoon dat stukje dat ze missen qua informatie om zichzelf te kunnen herkennen. Ja. Het lijkt zo, of tenminste als ik het kan benoemen, het komt over een beetje als een kortsluiting. Ja. Ik heb zelf een verhaal gehoord van een kennisnichtje van mij ook, die dan uiteindelijk een Nederlandse moeder heeft en een Antilliaanse vader heeft, mijn vader wel overleden. En tijdens het opgroeien wist ze wel dat ze anders was. Ze had een gevoel dat ze anders was, omdat dat haar kleurtje was, half bloedje. Dus ze is alleen opgegroeid met het stukje Nederlands. Ja. Maar toch had ze altijd een gevoel van er mist een stuk. Want ik word toch anders gekeken. Nou, toen ze op Curaçao kwam, voor haar was het gewoon van... Dit is maar een ander stuk, weet je. Dit is een andere cultuur, maar hier hoor ik bij. Dus die kon een ander stukje van haar, kon ze in één keer begrijpen. Ja. En niet eens de vader kunnen meemaken, gewoon alleen het eiland. Ja, want dat stukje van de vader is overleden, dus heeft ze ook niet kunnen meekrijgen. Ja. Maar alleen dat stukje, en het was mooi toen ze dat vertelde, want ze was ook opgegroeid in een stad, waar ook, ze was enig, ze was anders dan alle kinderen. Dus sowieso was het zo van, ze hoort er niet bij, werd altijd anders en zo groeide ze op en ze paste niet bij de cultuur. Ja. En helaas, Nederland is zo ingesteld dat als je een beetje kleurtje of een beetje krullen hebt, dan word je ook anders gekeken. Ja. Het is gewoon zo, ja, klopt. Dat klopt. Helaas wel. Helaas wel. Maar als we wat even gaan kijken over een stukje vaderloosheid, niet bij stilstaan, wat het dan betekent voor jou of voor het kind natuurlijk. Je wordt ermee opgegroeid, je neemt het uiteindelijk aan van het is zoals het is. Was het daarom voor jou moeilijk om te connecten, dat het uiteindelijk de relaties niet goed gingen? Heeft dat daar iets mee te maken, Ramses? Snap je mijn vraag? Nog een keer? Je zei zelf, je bent vaderloos opgegroeid. Je bent zonder vader opgegroeid. Ja. Is het dan de reden geweest, denk je, dat het mis is gegaan in relaties, omdat je dat stukje niet gehad hebt en dat je doordat je gewoon ook iets miste, ook dat nog niet kon geven? Nee, ik denk, of tenminste in mijn beleving, heb ik juist heel veel gegeven dat ik mezelf niet eens meer herkende. Dus ik ging zoveel concessies plegen om de relatie te laten werken, dat het gewoon begon ten koste te gaan in mijn eigen persoonlijkheid, in diegene wie ik ben. En dat ik op momenten gewoon het gevoel kreeg dat ik moest stoppen met wat ik doe nu. Gewoon anders zou ik niet die persoon zijn wie ik ben nu. Met al die
mogelijkheden dat ik breng voor mensen en op artistiek niveau. Want dan zou ik eigenlijk gaan moeten kiezen om deze persoon niet te zijn. En ja, dan vind ik niet dat ik een goede voorbeeld ben voor mijn kind. Want ik wil dat mijn kind gewoon het beste uit zichzelf zou willen halen. En ook nog dingen doet waarvan die gewoon zijn hart of haar hart gewoon erbij heeft. Dus in die zin was het voor mij dan dat ik wakker werd. As in, oké, dit gaat wel buiten mijn grens. Dat ik gewoon niet meer mezelf mag zijn. En qua relatie betreft, zeg maar, dan me verbeteren. Ja, het zou wel een deel kunnen hebben. Maar juist omdat ik zonder mijn vader ben opgegroeid, heb ik gewoon juist veel meer aandacht daaraan besteed dat ik gewoon niet mezelf meer was. Ja. Een beetje te goed willen zijn om het wel te laten zien dat je het kan. Ja, klopt. En dan, je wordt ook gezien hier, vooral in Nederland, als een Antilliaan, als een Curaçaoenaar die alleen aan het friemelen bent. Ja. En dat je niet doelgericht bent. En ik bedoel, het is ook niet dat ik gewoon een engel ben of wat dan ook. Maar het heeft gewoon met communicatie te maken van hoeveel respect je hebt voor elkaar. En ook nog, wat zijn de afspraken dat je met elkaar maakt. En ook houden aan die afspraak. Yes, Weet je? Ja. Ja, dat is heel belangrijk. Ja. Dus in die zin... Ja. Nou ben je zelf, Anna, ben je zelf coach. Dus je coach dames om uiteindelijk zichzelf terug te vinden. Je helpt ze in hun zoektocht van wie ben ik, wat wil ik en al die dingen. En nou zit je zelf in een situatie dat je dat stukje ook, zoals het is, moeilijk hebt met dat stuk. Hoe moeilijk is dat dan? Inmiddels heb ik wel mijn eigen processen zodanig doorstaan dat ik daar niet meer zoveel emotioneel leed van ondervind. Maar ook daarvoor heb ik heel veel gesproken, niet met mezelf, maar met iemand. Ben ook heel erg aan de slag gegaan met die thema's. Gesprekken met Ramses hebben ook heel erg geholpen. Maar ik heb ook een coach gehad om mij te helpen met thema's. En het loslaten van pijn die in de weg zit. Kijk, uiteindelijk, je bent een eeuwige student. Hè? Dus het is niet zo als coach dat je nooit meer te helen hebt. Geen dingen ondergaat en geen processen ondervindt. In mijn rol, het is net als een docentschap, neem je een bepaalde plek van neutraliteit in en heeft jouw eigen proces absoluut niks te maken met het proces van een ander. Dus het is niet zo dat dan mijn zicht vertroebelt of vermogen om een ander te begeleiden in wat ze nodig hebben. En ik ben gewoon heel open en eerlijk altijd en transparant over waar ik zelf doorheen ga. Juist omdat het belangrijk is om te weten dat, weet je, we maken allemaal dingen mee. Ja. We blijven allemaal leren en het leven komt gewoon met ups en downs. En moeilijke momenten. Ja, ik snap het. Jullie hebben een stichting. Je bent zelf een leider in het, mag je zeggen, in de stichting. Wanneer is dan die idee gekomen om iets verder te gaan, om zelf een stichting ervoor op te richten? Passion and Skills, volgens mij. Kijk, dus de Passion and Skills, de naam bestond al heel lang. Al in 2010 heb ik projecten gedaan op Curaçao.
Maar heel vaak deed ik het vanuit eigen zak. Dus ik stopte gewoon mijn eigen geld van na een tour. Dan besloot ik, 2 keer heb ik dat gedaan in 2010 en 2011 volgens mij. Heb ik na mijn theatertours heb ik een gedeelte van dat geld ben ik naar Curaçao gegaan. Toen de tijd was het Lunenblauw. Had ik gewoon jongeren vandaar, dansers, nieuwe talenten begeleid om inzicht te geven in hoe dat werkt hier in Nederland. Maar daarna was het gewoon gedoe met mijn kinderen en van alles nog wat, waarvan ik gewoon niet meer mijn hoofd en ook financieel dat kon dragen. En 2 jaar geleden, zeg maar, heb ik besloten om het officieel weer op te zetten, omdat ik ook emotioneel klaar ervoor was om die stap te maken. En een jaar geleden kwam ik Anna tegen. En dan het feit dat zij mijn visie en ook mijn verhaal, het feit dat ik gewoon naar Nederland ben gekomen zonder een eurocent in mijn zak, helemaal opnieuw beginnen, van de ene slapbank naar de andere geslapen. Dus in die zin voelde zij ook een beetje gemotiveerd om op dat stukje bij te helpen. En ook met haar visie in hoe zij dingen ziet en ervaart. Ook op zakelijk en creatief beeld. Waarvan het feit dat ik gewoon ben gekomen en al die struggle heb meegemaakt, betekent dat er mis een platform voor ons om door te kunnen ontwikkelen. En er zijn instellingen die heel veel kunnen aanbieden, maar niemand weet waar ze zijn. Want hoe komt het dan dat ik dagelijks DM's krijg van studenten die komen en mij vragen, hey, ze willen dansen, of waar kan ik naartoe? Dat ik gewoon in elke stad moet ik ze doorverwijzen naar iemand. Dus in die zin, vandaar is eigenlijk de stichting ontstaan en meer richting gekregen van ondersteuning en een doorstroming voor de talenten vanuit onze cultuur, zeg maar. Ja. En het moet een plek zijn waarvan iedereen zich welkom voelt. Dus iedereen is Curaçao. Zeg maar, maakt niet uit wat voor kleur je hebt. Of je ouders wit zijn, zwart, of maakt niet uit. Curaçao is Curaçao. Weet je, en dat is ook het gevoel wat ik gewoon vanuit de stichting wil projecteren. Want hier in Nederland heb je wel verschillende culturen dat je meemaakt. Oké, je krijgt kennis van die is een Marokkaan, die is dat. Heel veel kaders. Op Curaçao kende ik dat niet. Je weet wel, Dominicanen, Cubanen of alles nog wat, maar uiteindelijk als die gewoon daar geboren is of wat dan ook, het is kind van Curaçao. Ja. Maar hier is dat niet zo. Hier word je wel gekaderd. Het heeft zijn voordelen, want je leert van andere culturen kennen. Maar in mijn geval heeft het wel tegengewerkt omdat ze mij gingen oordelen, omdat ze tekort aan informatie hebben over waar ik vandaan kom. Vind ik een hele mooie zin. Ja, dus dan vind ik dat ik dan een verandering daarin moet brengen. En de goede informatie meegeven en zorgen dat mijn mensen ook nog de goede informatie blijven geven aan die mensen die het niet weten. Weet je? Daar sta ik achter en Anna die zag dat ook en dat belang daarachter. En zodoende is Passion and Skills nu op dit moment op dit punt. Ja, zo heel mooi hoe je dat ziet. Maar als je dan kijkt bijvoorbeeld, oké, wat zijn je achtergronden, waar kom je vandaan? Kijk naar Curaçao toe. Zijn er ook daar plannen dat je daar uiteindelijk daar ook iets op Curaçao wil gaan doen?
Ja, de bedoeling is dat Stichting Passionate Skills gewoon al vanuit Curaçao al talenten wil boosten en tools wil geven, zodat ze wanneer ze hier naartoe komen, dat ze gewoon makkelijker kunnen doorstromen. Oké. Dat ze makkelijker naar een theater kunnen gaan, naar een dansopleiding of een theateropleiding kunnen gaan. Of dat ze danslessen kunnen gaan volgen. Weet je, dus dat er gewoon muzieklessen. Maar ook dat ze vanuit bij onze mensen ook terecht kunnen komen. Ondernemers die hier werken. Dat ze advies kunnen vragen, gewoon bij onze eigen mensen. En stimuleren hoe wij als mensen van de eilanden en van alles nog wat ook dat blijven doen. Dus dat er stageplekken worden gecreëerd bij ons, door onze mensen en voor onze mensen. Ja. Want wij vermijden dat soort dingen om te doen. Maar ik bedoel, dan blijft hetzelfde resultaat krijgen. Ja. Weet je, we willen verandering, maar we willen zelf geen andere beweging maken. Ja. Vinden jullie dat bij jou is het zo, Anna, dat je met een Egyptenaar een kind hebt? Ik neem aan dat bij jou misschien ook een Nederlandse vrouw was, ik weet het niet. Maar vinden jullie uiteindelijk dat het... Indonesisch, oké. Yeah. Vinden jullie dat cultuur ook uiteindelijk iets te maken heeft dan dat het uiteindelijk ook moeilijk maakt om samen een kind op te voeden? Heeft cultuur iets mee te maken? Voor mij, ik spreek even voor mezelf, is dat niet het geval. Is wel de aanname die vaak wordt gedaan. Ja. Maar het gaat gewoon over twee mensen, twee individuen die worden gevormd door hun cultuur, door hun omgeving, door hoe ze zijn opgevoed. Dus in hun identiteit en beeldvorming van zichzelf speelt dat natuurlijk wel een rol. Maar in mijn geval ging het gewoon echt om twee individuen die gewoon niet geschikt waren voor elkaar. En het was gewoon geen gezonde, liefdevolle relatie. Zo voor mij zodanig niet liefdevol en gezond dat het niet een mogelijkheid was om ervoor te blijven kiezen, eraan te werken, zodat mijn dochter in een gezin van 3 kon opgroeien en niet van 2. Want het is natuurlijk niet, ik maak niet zomaar een keuze om te verhuizen terug naar een land waar de vader fysiek geen toegang heeft, zeg maar. Dat zijn geen makkelijke keuzes om te maken, die maak je niet zomaar. Tenminste, ik maak ze niet zomaar. Maar de Egyptische cultuur heeft daar vrij weinig invloed in gehad. In dat hoe en waarom. We werkten gewoon echt niet goed samen. Oké. Ja. Ja, want precies dat. De reden dat ik dat vraag is omdat ik weet dat aannames van mensen die denken dat te kunnen weten, en heel snel gewoon ook met een wijzende vinger naar mensen wijzen. En het maakt het ook moeilijk soms, omdat mensen de verhaal niet kennen. Dan heb je sowieso al moeilijk omdat je een alleenstaande moeder bent. En dan heb je te maken ook met al die aannames of ideeën van andere mensen. Het zou zo en zo zijn. Het is weer een Antilliaan natuurlijk. Ja. Natuurlijk gaat het zo. Wat doet ze met de Egyptenaar? Ze laten maar niet aan begonnen. Je weet dat die mensen ook anders zijn. Snap je? En dat stukje aannames. En zelfs wanneer je dan naar de rechter moet gaan. Bijvoorbeeld in jouw geval. Is dat heel vaak dat mensen gewoon vanuit gaan. Ja, dan komt er wel eentje. Yeah. Dus daarom ook die vraag naar jullie toe. Ja, maar ik bedoel, uiteindelijk kunnen we die mensen ook niet kwalijk nemen, omdat wat ze aan informatie hebben, iedereen heeft tekort aan informatie. Maar wat men over ons praat, hebben we indirect geen invloed op. En daar zijn wij de dupe van. Ja. Snap je? En dat kan ik ook, zeg maar, van mijn kant, dat mensen tegen mij, oh ja, het zijn Javanen, Indonesië, die zijn gewoon ook niet goed aan hun hoofd. Of die is aan Nederland. Dus in die zin, vaak gaan we
inderdaad aannames en elkaar oordelen zonder Ja. iemand te kennen of het verhaal te kennen, wat je net al zei. Ja. Maar vaak, wij oordelen eigenlijk indirect, of het klein is of groot, wij oordelen wel omdat we zo geprogrammeerd zijn. Maar tot hoever laten we dat ons leven of leven van anderen beïnvloeden? Ja. Dat is de vraag eigenlijk. Ik moet zeggen dat ik heb zelf een vadercafé wel eens. Ik heb dat een paar keer georganiseerd al. Iets wat ik zelf gewoon uiteindelijk als initiatief wou beginnen, ben ik ook mee begonnen. In mijn verleden ben ik alleenstaande vader geweest. Dus mijn partner is uiteindelijk was weg. En ik heb mijn 2 kinderen alleen opgevoed. Eentje was 2 en eentje was 3. Dus ik weet hoe het voelt om alleenstaande vader te zijn. Hoe moeilijk het is omdat vrouwen misschien voor mijn gevoel dan makkelijk naar elkaar konden gaan en over dingen konden praten. Ja. Maar als man, ja, je gaat niet een potje janken bij een vriend. Zo. Weet je, dat was heel moeilijk om daar mensen te vinden waar je over kon hebben. Dus toen ik dan uiteindelijk met het idee kwam om een vadercafé te organiseren, waar ik dan zag dat nog de mannen moeilijk vonden om over dingen te praten, omdat je bent op een bepaalde manier opgevoed. Over zulke dingen, over bepaalde dingen wordt niet over gesproken. Je houdt het voor jezelf. Ja, en je moet sterk, en vrouwen hebben dat ook, hè. Dus het is niet alleen mannen, maar vrouwen hebben dat ook, dat ze sterk moeten zijn. Ja. Het is gewoon de uitspraak van, ik moet sterk zijn, ik moet niet kwetsbaar opstellen. Want anders mensen gaan mij helpen of mij zielig vinden. Ja. Dus vaak is dat wel de houding dat we nemen. En het is niet zozeer man of vrouw, maar mannen hebben vaak geen ondersteuning inderdaad. Dat ze emotioneel ondersteund worden. Ik ben wel blij dat ik sommige mensen uit mijn kring, dat ik gewoon mezelf kan uiten en ook gewoon kan huilen. Ik ben wel iemand waarvan het gewoon kan mij niks schelen. Als ik moet huilen, dan huil ik gewoon. Dus zover ben ik nu. Maar ik weet wel dat niet iedereen gewoon zo vrij kan voelen op de manier hoe ik me voel. Ja. Als je nou bijvoorbeeld zou kijken naar jouw kinderen, jullie kind op dit moment, en jullie willen gewoon jullie verhaal vertellen, en dan ben ik vind het zo geweldig dat mensen hier zo kwetsbaar durven te stellen in dit. Hebben jullie jullie hebben zeker een boodschap voor in jouw stuk voor de vader en jou voor de moeder. Ja. En ik wil jullie dan echt, misschien is het heel moeilijk om nou zo kwetsbaar het open te stellen, maar wat is dan jouw boodschap naar de vader? Niet alleen naar de vader van je dochter, maar naar vaders die dan uiteindelijk niet bij stilstaan wat ze dan doen naar hun kind toe. Ja. Anna. Het was een complexe vraag eigenlijk. Ja. Maar ik geloof niet echt dat ik een hele duidelijke boodschap heb, omdat ieder zijn eigen proces heeft. Ja. En het gaat gewoon heel erg over, denk ik, je eigen pijn durven erkennen en accepteren. En dat proces heeft gewoon heel erg te maken met loslaten en helen. En ik kan niet iemand forceren dat op een bepaald tempo te doen. Iemand komt op bepaalde momenten dingen tegen en kan op basis daarvan besluiten van oké, ik ga met deze pijn die ik nu voel aan de slag of niet. Weet je, dus ik vind het, wat ik van binnen zeg tegen de vader van mijn dochtertje, is dat hij altijd welkom is. Dat er altijd een deur open is en dat
ik heb geen verwijten. Ik oordeel hem niet. Ik kan hem niet oordelen over, omdat hij in zijn eigen proces is waar hij is. Dat doet mij niet, dat brengt mij niet. En mijn dochter heeft er al helemaal niets mee te maken. Dus uiteindelijk hoop ik gewoon dat iedereen, vader of moeder, kiest voor zichzelf. Om altijd te kiezen voor wat goed voelt voor jou. En om terug te blijven gaan naar jezelf. Vanuit vertrouwen en vanuit liefde. Maar aangezien dat kiezen voor jezelf betekent dat je afstand moet nemen van je kind? In zijn geval wel. Blijkbaar. En ik geloof gewoon heel erg in dat alles onderdeel uitmaakt van een groter geheel en een groter proces. Dus ik vertrouw er dan ook gewoon heel erg op dat het feit dat dit gebeurt en zich zo manifesteert in het leven van mij en mijn dochtertje een doel heeft. En dat wij dit kunnen dragen samen. En zij ook. En daar vaar ik zeg maar gewoon op dat vertrouwen. En als het zo mag zijn dat het contact weer er is, dan zien we het vanzelf alweer hoe dat gaat. Maar voor nu heeft hij een plek in haar leven, in haar realiteit. Hij wordt erkend. En dat is voor mij het allerbelangrijkste eigenlijk. Maar wat zeg je dan tegen je dochter dan? Want ik bedoel, dan zij vraagt daar ook wel eens voor. Hoe ga je dan om met haar dan? Nou ja, kijk, zij wordt 4. Ja. Haar associatie nu met haar vader is dat hij in Egypte woont. En daar moet je met het vliegtuig naartoe. Dat is heel ver en we spreken Engels. En dat is gewoon allemaal super leuk en super grappig. Dus die associatie die is gewoon heel erg kind en heel erg leuk. En gaandeweg als ze ouder wordt en zich dingen gaat afvragen, dan vertel ik haar gewoon dat zij geboren is uit liefde en dat er van haar gehouden wordt. En dat papa en mama niet bij elkaar passen. Dat gewoon zo werkt. Maar zo voed ik haar ook wel op. Zeg maar dat ik... Dus ik vertrouw er ook wel op dat ik op dat moment dat ook op zo'n manier kan bespreken met haar. Gewoon naar waarheid eigenlijk. Ja. Maar ik wil gewoon geen kwade dingen over hem zeggen of oordeel naar haar toe. Dat is iets wat ik wel echt heel erg voor kies om te vermijden. Want zij heeft daar helemaal niets mee te maken als er al oordeel is. Ja. Oh, dankjewel voor die antwoord. Ja. Oh, Ramses. Ja, nou, eigenlijk gedeeltelijk deel ik hetzelfde mindset, want je kan niks, of tenminste, wat ik graag zou willen, is dat zij, dat de moeders of vaders gewoon paskunamis, vrede met zichzelf hebben. Ja. Ik denk dat het daar en ook accepteren wie je bent en je tekortkomingen. Maar daarnaast, wij weten niet wat al onze tekortkomingen zijn, omdat we geprogrammeerd zijn door dit systeem ook nog om miscommunicatie met elkaar. Tenminste, daardoor krijgen we miscommunicaties van elkaar, omdat we andere verwachtingen hebben door de manier hoe wij geprogrammeerd zijn. Ja. Want maatschappij die wil huisje, boompje, beestje. En dat is in elke reclame, in elke ding wat je ziet, dat wordt geprojecteerd. Dus op het moment dat je dat niet hebt, mensen gaan altijd in relatie, in mijn perspectief, op zoek naar die huisje, boompje, beestje. Maar als dat plaatje niet klopt, vaak, dan heb je gewoon problemen. Dat er gewoon vooroordelen hebt naar anderen toe, omdat ze dat plaatje niet hebben. En dan wordt gewoon geschopt en geschreeuwd en gegooid
Omdat, net als een klein kind, ze hebben niet gekregen wat ze wouden. Ja. Snap je? Dus in die zin, wat ik kan meegeven is gewoon besef waar je staat en waar je wil. Wat wil je meegeven aan je kind? Ja. En besef dat het een verlengstuk is van jou. As in, als je wil dat je generatie en je genen blijven bestaan op een gezonde manier. Want het is de enige reden dat jij over het algemeen blijft bestaan. De enige reden dat jij blijft bestaan dus door de middel van je kinderen. Ja. Dus Door de generatie. ja, wat wil je dat jouw kind doet met jouw genen? Wie wil je dat diegene is in deze maatschappij? Of voor zijn kinderen? Ja. Weet je, dus en in die zin, dat kan ik gewoon meegeven om daarover na te denken. En hoe wij onze keuzes maken en hoe wij onszelf profileren richting onze kinderen. Want het is hun eerste herkenningspunt. Ja. Ik vind hoe jullie dan met dit omgaan en hoe jullie dan met zoveel wijsheid het kunnen vertellen. En wat ik heel mooi vind is, wanneer ik Anna daar hoor praten, dan ervaar ik gewoon rust. Ze spreekt daarover, terwijl het toch een alleenstaande moeder is. Op een bepaalde manier dat ik denk van wauw, die heeft toch zijn proces bewandeld en uiteindelijk een plek kunnen geven. En ik vind dat zo mooi, omdat er zijn heel veel andere mensen die dan toch een of andere manier in dat stukje slachtoffer blijven. In het stukje van waarom heeft het mij overkomen. Ja. Vingerwijzen. Ja, en die mensen komen er bijna nooit bovenop. Ja. En het maakt ook het opvoeden van het kind uiteindelijk ook, dat het kind uiteindelijk ook opgroeit wordt met de moeder die dan uiteindelijk dat niet kan geven, omdat hij nog steeds vastzit aan een stukje verleden. Dus als ik dit zie, dan denk ik van chapeau. Ik moet het toch een compliment geven. Ja. Hoe jullie daar uiteindelijk mee om bent gegaan. Ik bedoel, ik ben zelf alleenstaande vader geweest. Dus ik weet het dan, hoe moeilijk het kan zijn, emotioneel. Omdat het af en toe, dan heb je zoiets, ik wil vluchten. Het wordt mij te veel. Weet je? Dus als ik dit hoor, heb ik zoiets van, wauw. Jullie zijn werkelijk wat wij noemen shiny lights. En dit movement die jullie begonnen zijn, is echt, het is echt nodig. En wij van de Shiny Light willen ook tegen jullie zeggen van, weet je, als wij ergens in kunnen helpen, dit platform is open, laten we gaan kijken van wat we voor elkaar kunnen betekenen, om uiteindelijk dit, wat uiteindelijk niet vaak over gesproken wordt, vooral die mannen die met elkaar kunnen komen, en vooral ook vrouwen ook die achterblijven, die dan uiteindelijk doordat ze dat niet genezen zijn, ook toch die boosheid, die verdriet door blijven geven naar hun kinderen en de kinderen van de kinderen. Het blijft gewoon doorgaan. Het moet ergens stoppen. Dat is wat ik hier zie. Geweldig, lieve mensen. Ik ben zo dankbaar voor dit interview. Ik heb zelf een ander liedje voor jou, waar ik eigenlijk een stukje van wil laten zien. Dan hier vertel je ook een verhaal, volgens mij. Dit is gewoon eigenlijk gemist. As in, dat soms als man zijnde doe je bepaalde dingen. Dus soms dan ben je gewoon met dingen van de wereld gewoon afgeleid. En dan, dit heb ik gewoon op die manier vertaald in een single. En dit is ook een aanmoediging voor de volgende project van de stichting. Het is een single release en het heet Mi Mama. Over mijn moeder en mijn oma ga ik eigenlijk mezelf uiten. Dus het wordt spannend voor mij. En dus in die zin, zeg maar, heb ik deze track ook gestuurd. Om eigenlijk een beetje te voorbereiden ook in die richting van de single release in december. Je blijft diep gaan, man.
Je houdt er niet meer op, man. Ja, nou, omdat ik het oprecht ook meen. Ik meen dit gewoon echt vanuit het diepste punt van mijn hart. En ik bedoel, ik ben niet zo ver gekomen alleen. Ik heb een hele toffe zakelijk leider hier zo die dat stukje ook inzag bij mij. Die ook een ruimte en een platform ervoor wou maken. Weet je, dus in die zin, daardoor ben ik ook gedreven. Omdat ik mensen om me heen heb die in dat geloven en het ook zien van het is belangrijk wat je doet. Oké. Nou ja, ik wil eigenlijk jullie bedanken, maar ik wil voordat je weggaat, wil ik echt een stukje van het liedje laten horen. En dan de mensen een stukje van zien. Ik ga het niet helemaal laten zien. Omdat ik ook belangrijk vind wat je de stukjes zegt van je oma en je moeder. En dan wil ik terugkomen en jullie bedanken voor dit interview. En jullie echt alle goeds wensen. Maar hier is een stukje van de nieuwe track van... algo pa' boquera. Madeo, me love you like that, Madeo, me love you like that, Madeo, like that, me still love you like that, Madeo, me love you like that, Madeo, me love you like that, Madeo, me love you like that, I me still love you like that, mate. De brood ik de kan rond. En dan weer met mijn telefoon. Ik bel je naam, neem me op. Vind je het erg als ik langskom? Baby, abo, you're the one. No lagami, queda alone. But in mi casi da la bow. Fuji van de mi corazón. Diep, niet in pena. Meisje, geloof me, ik mis je. Als je naar kie, min que queda. Meisje, geloof me, ik mis je. Nee, ga niet op. Meisje, geloof me, ik mis je. Ja. Wauw. Als ik dit zie, en daarom wil ik jou niet dat je meteen weggaat, want je gaf net aan dat jouw moeder van je kind ook Javaans is of Indisch is. Ja. Stuk bij bijna. Ja. Dus ja. Ik weet waar je naartoe gaat. En weet je wat grappig is? Dat dit cameraman heeft dit geregeld. Dus ik heb zelf dus het was gewoon echt een dikke toeval. Oké. Dus en grappig is dat ik in een relatie zat en toen ik deze videoclip heb uitgebracht, heb ik gewoon issues gehad, omdat het leek net alsof dat het gewoon over mijn ex ging. Ja. Ja. Maar dat is niet. Nee. Oké. Ik zag dat, ik heb zoiets van, hij geeft aan. En denk van, 1 en 1 moet 2 zijn hier, hè? Maar Dat is echt zo'n aanname die dan ook zo in die toeval valt. En als het
als niemand... Kijk, als jij dan niet erbij was om dit te vertellen, dan zal iemand anders denken van, nou... Nou, ik denk dat er veel mensen hier, op deze manier denken als ze dit zien ook nog. Ja. Ja. Nou, Ja. gelukkig Ja. dat we dan jou niet meteen hebben laten gaan voordat we niet lieten zien. Dat jij zelf nou ter plekke kunt zeggen, nou jongens, dit is het niet. Dit is niet een vraag van ik wil terug. Ik mis je. Dat niet. Ramses is daar overheen. Nee, ik ben super tevreden waar ik nu sta. Ik ben echt super tevreden. Oké. Lieve mensen, dankjewel. Ja, maar voordat ze weggaan. Ja, wil je nog iets zeggen? Voordat jullie weggaan, Ramses en Anna. Want we hebben het over de film gehad, over het stukje waar het over gaat. Maar als de mensen, wat kunnen de mensen doen Om de film te kijken, om de film te kijken en alles wat erachter zit vanuit het principe van deze film en met de Skills, Passion and Skills Foundation en ook dat stukje van de Child First Foundation op Curaçao. Dus vertel eens eventjes in een nutshell, jullie allebei, Anna en Ramses, ik weet niet wie dat meer van weet, maar vertel eens wat de doelstelling is en hoe de mensen dit kunnen zien. Nou, we doen een combinatie. Anna, je mag beginnen. En dan vul ik je aan. Thanks. Fijn. Nou, de film is nog tot vrijdag te bekijken. Om de film te bekijken ga je naar de website www.passion-and-skills met een z op het einde.com. Dan ga je naar Caminda toe en daar kun je een kaartje halen voor het symbolische bedrag van €5. En als jij je kaartje hebt gehaald, dan krijg je de link vanzelf in je mailbox en kun je de film bekijken. Het hele programma wat je toegestuurd krijgt is 1 uur, dat is de film. Maar dat is ook een tafelgesprek van Ramses met 2 andere vaders die hij net ook al een beetje kort benoemde. En dat is een heel interessant, openhartig gesprek over het vaderschap, dus heel waardevol. En als je op de hoogte wilt blijven, dan schrijf je in voor de nieuwsbrief. Daar komt alles voorbij. En kun je ons volgen op Instagram en Facebook. En daar delen we al het nieuws wat komen gaat. En het eerstvolgende wat komen gaat is in december. 18 december is de single release. Dus dat is alweer het volgende wat op de agenda staat. Ja, en dat stukje over... wat ik al zei, Passion and Skills is eigenlijk een platform voor ons. En door ons dus, hoe meer support wij krijgen, hoe meer aandacht wij krijgen, hoe meer wij kunnen betekenen, zeg maar, voor onze eigen mensen. Daarnaast, Child First Foundation, gisteren, of zondag, hadden ze eigenlijk, had ik dat film laten tonen. Daar bij hun op de school ook nog. Met de intentie dat we gewoon in de toekomst ook heel veel meer kunnen betekenen voor de kids. En dus dat was gewoon een soort van een startmoment om dit stukje gewoon neer te zetten. Dat we gewoon daar op Curaçao meer kunnen betekenen gewoon voor de kinderen. Ja. Oké. Oh, dankjewel. Ik denk dat we dan uiteindelijk kun je rustig naar huis rijden. Dat je alles gegeten hebt, dat je goed gegeten bent voordat je thuis komt. Dankjewel. Dat je niet weer ergens langs moet gaan om tijd te Het is inmiddels koud geworden. Het is koud. Dus houden aan de tijd zodat je kan gaan eten. Ja. Dus wij houden, als jullie dan iets hebben, of jullie vinden dat wij iets kunnen promoten, weet je, laat ons weten. Wij willen in dit zeker gewoon onze support. Ik vind dit een hele goede, fijne onderwerp om over te hebben. En ik geloof... en jullie ook bedankt, zeg maar, dat jullie gewoon interesse hebben getoond hierin. En ook nog de aandacht. En ook de platform daarvoor, weet je. Want dit is belangrijk. Want wij kunnen het niet alleen doen. Wij kunnen het product maken, maar nog steeds hebben we plekken om dit te kunnen tonen. En de mensen die zich aangesproken voelen om ook nog te kunnen delen met anderen. Dus in die zin zijn we ook super dankbaar dat jullie
dit hebben gedaan. Dus Ja. Graag gedaan. dankjewel. Nou, graag gedaan. Ja, dank jullie wel. Graag gedaan aan jullie ook. En als er mensen zijn, Ramses, want in mijn achterhoofd denk ik van oké, misschien zien kinderen of jongeren die ook deel willen zijn of hun talenten willen ontwikkelen, kunnen ze dan ook bij jullie terecht? Zeker. Zeker. Ik zou zeggen via de Instagram, Passion and Skills, aan elkaar, met een Z achter. Ja. Of via Facebook, of een e-mail sturen, info@passion-and- in de chatbox, dan krijg je dat ook te zien nu. Dan weet je, met wat we kunnen betekenen, soms dan voor evenementen hebben we jongeren nodig om mee te helpen met productie, of zelf dingen organiseren, ideetjes wat ze hebben. Ja. Dus het moet juist een platform zijn waar ze zichzelf welkom kunnen voelen en ook nog zichzelf kunnen ontwikkelen. Ja. Dus graag zelf, en ook ouders. Dus mensen die geïnteresseerd zijn, ook met eigen bedrijf of wat dan ook, waarvan ook een stageplek zou kunnen regelen voor onze mensen. Ja, Weet je, dat zijn dingen waarvan wij het tof vinden om in gesprek mee te gaan. En waar zijn jullie gevestigd, Ramses? Nu op dit moment Den Haag, maar we bewegen eigenlijk. Mijn kantoor zit in Rotterdam. Oké. Ja. Nou, Ramses en Anna, dankjewel. Hartelijk dank. En we zullen contact houden. Ja. En kijken wat ik net ook zei, wat we voor elkaar kunnen betekenen. Fijne Ja. avond. Dankjewel, fijne avond, hè. Keep Dank up the jullie good wel. work, guys. Thank you, Yes. you guys too. Thank you. Hey. Wow. Oh my God. Mooi. Echt een openhartig gesprek. Ik vind het altijd mooi wanneer mensen gewoon durven kwetsbaar te zijn, wanneer mensen durven over te praten. Wij zijn van de kwetsbaarheid. Ja, mensen durven over te praten. Waarschijnlijk, ik ken Ramses van dansen. En ik bedoel, het is sowieso al iemand die dan zijn eigen gewoon durft te uiten. Ja. Maar ik denk dat door dit ook te gaan doen op dit manier, om mensen een stukje van zijn pijn, zijn verdriet, zijn frustratie te laten zien, dat hij zeker zijn verhaal naar anderen gaat vertellen, dat mensen dat zeker in dit gewoon zichzelf zullen herkennen. Ja. En hoe mooi is het dan dat vooral van onze eigen cultuur mannen open zullen stellen en zeggen van nou, ik wil daar ook in gesprek gaan. Ik wil daar ook mijn verhaal vertellen. Ik wil ook vertellen wat het met mij doet, zodat ik, wanneer ik mijn kind niet zie, ik wil dat vertellen. En dat mensen gewoon, dat mannen daarin gaan helen. En dat wij hierin ook elkaar zullen ondersteunen. Ook moeders bijvoorbeeld, die dan alleenstaande moeders zijn, die dan samen kunnen komen en over dit kunnen praten. Ik vind het een hele goede, mooi initiatief. Ja, ik vind het heel nodig, want wij staan voor dit. Het is een van onze pilaren waar wij voor staan, is het herstel van de mens. Dus of het nou moeder is, of het nou vader is en ook kind. Ja. Want dat doen wij ook in het dagelijks leven. Deze mensen ook helpen tot herstel. En het is een proces. Ja. En heel vaak is het niet makkelijk om daarover te praten. Heel vaak zitten mensen met die pijn of die onopgeloste situatie en durven het niet kwetsbaar te zijn. En vooral dit is voor ons gewoon, het is nodig. Want heel vaak zie je, er zijn heel veel dingen die nu gebeuren of handelingen die wij doen, die eigenlijk de oorzaak dieper zit dan wat wij zien. En we zien alleen maar wat buitenkant, maar de oorzaak zit heel diep. En dit zijn heel vaak de wortels daarvan. Ja. En daarom zijn dit soort initiatieven. Als je de mogelijkheid zou krijgen om
maar dat vind ik ook mooi, hè? Vooral een stukje dansen erbij. Hè? Ja. Dat je dan uiteindelijk jouw pijn, Ja, dat doordat blijft. je dan leert uiten door een dans. Mhm. Ik denk dat dat zoveel genezing gaat brengen, Zeker. voor anderen. Ja. Ik bedoel, als ik kijk mijn worsteling, ik heb dat gewoon, in mijn worsteling heb ik dat gewoon heel veel kunnen uiten in mijn geloof. Ja. Dus ik heb daar mijn stukje steun in gehad, in een stukje geloof. Mhm. Maar ik kan me voorstellen dat sommige mensen het ook in het dansen, sommige mensen vinden het in het zingen. Dus wauw mensen, het is dit. Dat is echt een mooi project. Ik wil je één ding vragen, share. Share het programma, share. Gewoon delen. Zodat andere mensen het kunnen zien. Ja. En weet je, als jij dat in zo'n situatie zit, als jij zelf iemand bent die dan uiteindelijk heel moeilijk vindt, je gaat door moeilijke tijd mee, je staat alleen voor als alleenstaande moeder, of je worstelt met, je kan je kind niet zien, zoek mensen waar je over mee kan praten. Mhm. Dat helpt. Geloof mij dat dat helpt. Zeker. En ja, dat was het voor vanavond. Wij zeggen fijne avond. Ja. Ik wil nog iets zeggen? Ja, ik wil de mensen nog ook bemoedigen om de site, dus naar de website van Passion and Skills te gaan. Ik wil de mensen bemoedigen om die film te gaan kijken. Dus het is een donatie die je doet van €5. 5 euro, ja, dat is helemaal niks. Zodat je dan de stichting kan Ondersteunen. ondersteunen, zodat ze verder kunnen gaan met hun werk. Maar wat je dan terugkrijgt van deze film is het is een boodschap, een diepe boodschap die dan ook heelt. Ja. Dus het doet iets. Het is niet zomaar. Dus ik zal maar zeggen van steun onze mensen. En ga naar Instagram. Doe alles wat jullie kunnen. En als je dan ook interesse hebt om daar ook deel van te zijn, stuur een mailtje. Want ja, ze zijn voor jullie ook. Ja. Ja? Hey, fijne avond. En Bedankt. ik zou zeggen tot volgende week weer bij jullie programma The Shining Light. Yes. Doei.